Eten is zoveel meer. Hoe eetgedrag ons zelf beïnvloedt, maar zeker ook onze omgeving. Bijvoorbeeld door corona zijn we steeds meer gaan eten en ook minder gaan bewegen. En dat heeft ervoor gezorgd dat we dikker aan het worden zijn. Maar dat niet alleen, we slapen ook slechter. En het is echt een leefstijlprobleem. Een ander leefstijlprobleem is de hoeveelheid plastic die we gebruiken. Er zit nu inmiddels heel veel plastic in de oceanen, dat noemen we een plastic soep. Maar tegelijkertijd vinden we het heel erg moeilijk om minder plastic te gaan gebruiken, want het zit om ons voedsel verpakt. Het is makkelijk, goedkoop, lekker licht, je kunt alles lekker meenemen. En toch zouden we graag van die plastic af willen. Dit zijn dan typische problemen die we onderzoeken in leefstijl en toekomstonderzoek. Ingewikkelde, complexe problemen waar het eetgedrag van mensen centraal staat. En dit onderzoek ik samen met mijn studenten. Hoi, ik ben Omi. Hoi, ik ben Sil. Het begrijpen van het eetgedrag van mensen is best wel complex. Want we willen wel gezond eten of we willen wel duurzaam zijn, maar het doen is echt iets anders. En dat komt omdat heel veel van ons eetgedrag geen bewust gedrag is. Maar liefst 85% van ons gedrag is onbewust. Om inzicht te krijgen in het onbewuste en bewuste eetgedrag van mensen, gebruiken we het theoretische model van Contento. Dat model bestaat uit 4 lagen. De binnenste laag gaat over de mens. Hoe de mens eet, wat hij eet en hoe hij proeft. We weten de voedingswaarde, dat is belangrijk, maar ons lichaam geeft zelf eigenlijk ook heel erg goed aan wat voor voeding je nodig hebt. Want met onze zintuigen bepalen we wat we wel of niet willen eten. De tweede laag gaat over de familie en vrienden die je eetgedrag beïnvloeden. De derde laag gaat over de cultuur, want waar je bent opgegroeid en met wie je bent opgegroeid bepaalt ook ons eetgedrag. En dan de vierde laag gaat over de wereld of de omgeving om ons heen. Voorheen was dat onderzoek naar die zintuigelijke beleving van voedsel eigenlijk een beetje een soort van dingetje wat we deden voor het gastronomisch onderzoek. Maar verder gebruikten we het niet echt. En het wordt steeds duidelijk hoe belangrijk die smaak en zintuigelijke beleving is bij onze gezondheid. En dat is eigenlijk ook heel logisch, want met je zintuigen beoordeel je of die best nou giftig is of dat je hem best wel kan eten. Je hebt Naomi net al even gezien en zij doet onderzoek naar die eerste laag van het model van Contento, de mens. Voor mijn afstudeerproject doe ik onderzoek naar voeding bij kinderen met kanker in de thuissituatie. Ik voer dit onderzoek uit voor het Prinses Maxima Centrum. Dit is het kinderoncologisch ziekenhuis in Nederland. Door de behandeling ervaren kinderen met kanker allerlei bijwerkingen die de eetplezier beïnvloeden. Voorbeelden van deze bijwerkingen zijn een pijnlijke mond, misselijkheid en veranderende smaak en geur. Deze bijwerkingen zorgen ervoor dat eten niet meer zo plezierig is als voorheen en soms zelfs een moetje. Zoals ik al zei, krijgen kinderen te maken met geur- en smaakveranderingen. Hoe dit bij volwassenen zit, is al goed onderzocht. Voor hen is een smaakkompas ontwikkeld. Dit is een hulpmiddel wat hun thuis kan ondersteunen bij het lekkerder maken van gerechten, door bepaalde smaken te versterken. Bij kinderen daarentegen is de smaakverandering anders. Hier wordt nog onderzoek naar gedaan. Wat ik belangrijk vind, is dat kinderen meer plezier krijgen in eten. Het aantrekkelijk maken, zodat ze er zin in krijgen, waarbij gezond minder belangrijk is. En dat bleek ook uit mijn onderzoek. Voor kinderen moet eten er lekker en leuk uitzien, zodat ze er zin in krijgen. Daarnaast bleek uit mijn onderzoek dat er behoefte is aan een hulpmiddel wat inspiratie en informatie biedt voor ouders en kinderen. Met dit hulpmiddel wordt eetplezier, belonen en samen eten gestimuleerd, waarbij het fijne gezinsmoment centraal komt te staan. Ik hoop hiermee dat kinderen gaan helpen en ervoor gaan zorgen dat ze meer plezier ervaren rondom de maaltijd thuis. De tweede ring van Contento die gaat over familie en vrienden. En dat is een hele belangrijke ring als je je leefstijl wil aanpassen. We weten allemaal door die coronacrisis dat een gezonde leefstijl superbelangrijk is. Want we willen een goede weerstand. We moeten meer groente eten, meer fruit, meer bewegen, beter slapen, minder stress. Maar hoe doe je dat nou als je familie niet meewerkt of je vrienden een totaal ander iets doen? Je hebt je omgeving, die directe mensen om je heen nodig om te kunnen veranderen. En Sil hebben jullie ook al ontmoet en zij doet onderzoek naar leefstijl. Binnen de maatschappij is eten steeds belangrijker geworden. Maar wat is eten nou eigenlijk precies? Neem nou bijvoorbeeld een banaan. Je kunt een banaan zien als een vrucht. Of iets wat voedt met voedingsstoffen. Of als brandstof wat energie levert. Maar een banaan zorgt ook voor persoonlijke herinneringen. Mij doet een banaan bijvoorbeeld denken aan het bananenbrood van mijn zus. Maar voor iemand met diabetes is het een noodpakketje. Het is baby's eerste fruithapje
En voor atleten is het krachtvoer. Eten gaat dus echt niet alleen om het product zelf. Toch ligt binnen de maatschappij de focus vooral op de voeding en de voedingsstoffen. Door de huidige technologie worden de macronutriënten tot op de laatste gram getrackt. Voedingsadviezen worden tot op de laatste calorie berekend en producten worden gepersonaliseerd op basis van jouw DNA of bloedwaardes. Op deze manier proberen mensen baas over hun eigen gezondheid te worden. En dat is ook heel erg belangrijk met het groeiend aantal leefstijlziektes, zoals diabetes, kanker, hart- en vaatziektes, maar ook psychiatrische aandoeningen. Een gezond eetpatroon is dus van groot belang. Maar het woord leefstijl zegt eigenlijk al genoeg. Het is belangrijk dat we een beetje uitzoomen en kijken naar het complete leefstijlplaatje. Niet alleen het eten, maar ook bijvoorbeeld bewegen en mentale aspecten. Dat geldt ook voor mensen met prikkelbare darmsyndroom, oftewel PDS. PDS is een chronische darmaandoening die voorkomt bij meer dan 10% van de Nederlanders. Deze mensen hebben klachten zoals obstipatie of diarree, extreme buikklachten, een opgeblazen gevoel, maar ook last van winderigheid. Deze klachten worden getriggerd op twee manieren. Via wat ze eten, maar ook mentale aspecten zoals angst of stress. Op dit moment ligt binnen de behandelingen van PDS vooral de nadruk op voeding. Want door simpelweg het eten wat triggert niet meer te eten, worden klachten voorkomen. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Stel je namelijk eens voor, je bent op kraamvisite en je moet de beschuit met muisjes afstaan. Of op de vrijdagmiddagborrel de bitterballen laten staan. Of je nichtje komt aan met zelfgebakken koekjes en je moet ze afwijzen, waarna ze zegt: "Oh, maar dat heb ik speciaal voor jou gebakken." Door het vermijden van eten wordt het eetplezier dus sterk belemmerd. Maar gelukkig zijn er ook andere behandelingen die focussen op mentale triggers. Door bijvoorbeeld hypnotherapie of cognitieve gedragstherapie. Door recentelijk onderzoek is eindelijk die connectie tussen de hersenen en darmen vastgesteld. Hierbij speelt de hersendarm als een grote rol. Dit is de zenuw die tussen de hersenen en de darmen loopt. Hij functioneert eigenlijk als een soort van tweebaanse snelweg, die snel signalen van de ene naar de ander vervoert. Hierdoor wordt het duidelijk waarom niet alleen voeding, maar ook mentale aspecten klachten kunnen veroorzaken. Dit klinkt misschien heel vaag allemaal, zo'n snelweg in je lichaam, maar waarschijnlijk heb je hem zelf ook wel eens gevoeld. Bijvoorbeeld die vlinders in je buik toen je voor het eerst verliefd was. Het onderbuikgevoel of die knoop in je maag voor een spannende presentatie. Eten is dus niet alleen belangrijk voor ons lichaam, maar ook voor ons gevoel. Een belangrijk gevoel wat komt kijken bij eten is eetplezier. En tijdens mijn afstudeerproject ga ik zorgen voor meer eetplezier voor mensen met prikkelbare darmsyndroom. Dit ga ik doen door niet alleen te kijken naar het eten zelf, maar eten in het breedste aspect. Want ons eetplezier wordt niet alleen beïnvloed door wat we eten, maar ook met wie we eten, waarom we eten, waar we eten. En niet alleen wat we proeven, maar ook wat we ruiken, wat we horen, hoe we ons voelen en wat we voelen. Ik geniet namelijk veel meer van een visje aan de Spaanse kust bij een gezellig restaurantje met de zonsondergang dan op een maandagavond voor de tv een visje. Tenzij ik mijn vrienden en familie die avond uitnodig voor een gezellig dineetje. Mensen met prikkelbare darmsyndroom moeten helaas veel voedsel vermijden. Maar voedsel is slechts een klein deel van het eetplezier. En door dus te kijken naar eten in het breedste aspect, kunnen we zorgen voor meer eetplezier. Dit geldt niet alleen voor dit project. Door rekening te houden met alle eetfactoren ontstaan er veel mooie kansen binnen alle factoren. Denk maar eens na wat een bewuste lunchpauze voor de productiviteit binnen een kantoor kan doen. Of de muziekkeuze voor de smaakbeleving binnen een restaurant. Dus, hoe kan eten voor jou waardevolle kansen bieden? We hebben de mens gehad, we hebben die directe omgeving gehad en we zijn nu in de derde ring van het model van Contento beland. Cultuur, de maatschappij. Want eten verbindt ons met onze achtergrond, met ons verleden, met onze oorsprong, met rituelen. Want wat je eet, verbind je met je omgeving. Je eet letterlijk je cultuur. En eten brengt ons ook thuis. En met eten kun je reizen zonder te reizen in je eigen keuken. En dat hebben we de afgelopen tijd natuurlijk ook hartstikke veel gedaan. Reizen in onze eigen keuken en vandaar ook wat extra lockdown kilootjes. Een aantal jaar geleden ging het Oer-Hollandse bedrijf HEMA de fout in met cultuur. Zij brachten rotti op de markt, maar dan zonder de rotti, maar met rijst. Ja, dat is dus geen rotti. En dat vond onze Surinaamse gemeenschap in Nederland ook. En dat hebben ze op social media wijd verspreid. Andere bedrijven die proberen dat voor te zijn. Zo is
de Nederlandse lekkernij Jodenkoek verandert door de bakkerij in Odenkoek. Het bedrijf zei, het past beter bij onze eigen waarden en normen en daarom hebben we het veranderd. En daarmee hebben ze een discussie voorkomen. De bakkerij die zegt dat ze dit hebben gedaan omdat de nieuwe waarden, gelijkheid en inclusiviteit steeds belangrijker worden in de samenleving. Het cultureel bewustzijn van ons eten hangt samen met de kijk op geschiedenis. Zo heb je in Amerika die hele Black Lives Matter beweging die ons laat nadenken over welke rol mensen hebben in de samenleving. We spreken van de witte man die bevoorrecht is. Ook in Nederland zijn we gaan nadenken over ons koloniale verleden. Neem nou de Chinees-Indische rijsttafel. Dat zagen we als het ultieme symbool van het aanpassingsvermogen van de Indonesiërs die naar Nederland toekwamen. Maar tegenwoordig weten we dat het vooral de Chinese handelsgeest was die aansloot op de heimwee die de Nederlanders hadden die terugkwamen vanuit Indonesië na de onafhankelijkheidsstrijd daar. In 2016 kreeg de Chinees-Indische rijsttafel het status van Nederlands immaterieel cultureel erfgoed. En dat was natuurlijk een enorme opsteker voor al die Indonesiërs die hun prachtige ingrediënten en producten mee naar Nederland hadden genomen destijds en wat ons smaakpalet enorm heeft verrijkt. De Chinees-Indische restaurants pasten destijds de smaak van hun gerechten aan de Nederlandse smaak. En ze zijn op dit moment uit het straatbeeld aan het verdwijnen. Maar wat er nu terugkomt, is een nieuwe generatie koks. En zij zijn zich heel erg bewust van hun culturele achtergrond. Niks geen fusion cooking meer, maar echt naar de oorsprong van de ingrediënten, ouderwetse kooktechnieken en respect voor de culturele achtergrond van die gerechten. Neem restaurant O&O in Sint-Willibord. Dat was een afhaal Chinees, maar tegenwoordig kun je er fantastisch eten, want onder leiding van chef Denny Tsang hebben ze in 2019 een Michelinster verdiend. Of zoals de Lindenhof in Nuenen, die heeft 2 sterren onder leiding van topchef Sunil Bahadur. Die gebruikt zijn Surinaams-Hindoestaanse roots en dat combineert hij met de Franse kooktechnieken. Fire van der Leden heeft een boek uitgebracht, Indo-Rock, en dat heeft in 2019 ook een award gewonnen voor het beste kookboek. De tijd van fusion koken is voorbij. Je kan niet zomaar meer de identiteit van andere landen of culturen lenen en gebruiken voor je eigen bedrijf. Vroeger kon dat nog wel. In de jaren 90 kon je nog een ananas op de pizza gooien en noemde je het een tropische pizza. En in de zero's kwamen er nog mee weg dat we Marokkaanse wraps verkochten waar dan varkensvlees in zat. En dat kan natuurlijk niet, dat is een belediging. In het afgelopen decennium kon je je pokeball nog vullen met quinoa uit Latijns-Amerika, avocado uit Californië en sojabonen uit Argentinië. En dat was hartstikke gezond, maar daar kom je nu niet meer mee weg. Dat zal elke generatie zetter je uitleggen. Want het is slecht voor de lokale economie en slecht voor de planeet. En daarmee zijn we in de vierde ring van Contento beland. De wereld. Vandaag de dag moet je je ethisch bewust zijn van je voedsel. Waar komen je ingrediënten vandaan? En doet het gerecht recht aan de oorsprong ervan? En kan het eten op een of andere manier schade berokkenen? Welk voedsel is beschikbaar en betaalbaar en bovendien niet schadelijk voor de aarde? En hoe komt het dat het meest bewerkte voedsel ook het goedkoopst is? En is dat bewerkte voedsel dan wel gezond en duurzaam? We noemen dat wel in één adem, maar het klopt niet. Soms is bewerkt voedsel beter dan niet bewerkt voedsel. Neem nou zo'n klein blikje tomatenpuree. Dat is hartstikke gezond. Door het bewerking is die puree alleen maar gezonder geworden. Zitten er andere stofjes in. En dat blikje zelf is vrij duurzaam omdat je het makkelijk kan recyclen. We hebben allerlei aannames die misschien wel helemaal niet kloppen over eten. Nog zo'n aanname is dat vegetarisch beter of gezonder is dan vlees eten. Maar als je kijkt naar hoe ontzettend effectief een kipfiletje wordt geproduceerd, dan zou het best wel eens kunnen dat dat en duurzamer en gezonder is dan die bewerkte vegetarische plakjes vlees. En daar zit bovendien ook nog heel veel zout in. En voor het dierenleed is natuurlijk wel die vegetarische variant beter. Die vegetarische variant is bovendien veel duurder. En als je kijkt naar de prijs van kipfilet of kipstukjes die vegetarisch zijn, ja, dan wint de kipfilet het. We zouden bonen moeten eten, want die zijn én goedkoop én duurzaam. Maar ja, daar is weer heel erg lastig mee te koken. Dus dat moeten we leren. En dat leren, dat doe je van je familie. Dus dat kan maar zo een paar generaties duren.
en van je familie leren, dan zijn we weer bij Contento beland in ring nummer 2, familie en vrienden. We zitten op dit moment in een crisis en heel veel bedrijven moeten er alles aan doen om te overleven. Maar ook daar zitten kansen, want we hebben door deze lockdown geleerd hoe belangrijk we elkaar vinden, hoe belangrijk we samen eten vinden, hoe belangrijk we smaak vinden. En daar zitten heel veel kansen. En als de geschiedenis zich herhaalt, zoals destijds met de Spaanse griep in de jaren 20, dan gaat de horeca bloeien als nooit tevoren. Met eten verbinden we ons. We verbinden ons met vrienden, familie, met onze omgeving. Maar stel je voor dat je straks weer lekker aan die grote tafel mag zitten met z'n allen. Eten is zoveel meer dan alleen maar eten. Het is contact leggen, maar het is ook de connectie naar onze toekomst toe en naar de toekomstige generaties. Dus als we voedsel gaan ontwikkelen, dan moeten we ervoor zorgen dat we voedsel ontwikkelen wat niet schadelijk is voor de aarde. En daarbij kunnen we dat model van Contento heel goed gebruiken. Want het begint met het eten zelf. Wat doet het met ons lichaam en hoe proeft het? Daarna gaat het om de relatie die we hebben met de omgeving, onze familie en vrienden. Accepteren die het eten? Eten moet passen bij de cultuur en het moet goed zijn voor de aarde. Dus als we met ons eetgedrag bezig zijn en als we bezig zijn met het ontwikkelen van nieuwe voedselproducten, dan is het super belangrijk dat we dat in onze gedachten houden. Want eten is zoveel meer.